In een 5-deilige documentaire-serie volgen we de geschiedenis in Limburg. Vanaf de Romeinen wies nou. Dit is Limburg in de wereld. Dik 2000 jaar historie vol met spannende verhalen en gebeurtenissen. Welkom bij ons wandeling door de geschiedenis van Limburg. Dat vult altijd een beetje als een doolhof, de geschiedenis. Maar gelukkig, Joep heeft zich toch wat op bedacht. Ja, Frans, ik heb een tijdlijn gemaakt. Dat is dus allemaal panelen wat we hier met leid hebben neergezet. 7 meter. Het heeft nog veel langer kunnen zien, want dus het eindigt hier bij ontiegelijk lang geleden. Als van de Neandertalers toe heb je gewoon worden al 2 voetbalvelden weer geweest en de Mosasaurus, dan zit ze al aan de Franse grens achter Gent. Dus we hebben het ingekort, maar dit is 7 meter, 2000 eeuwige Limburgse geschiedenis. Een soort Pieter Paat door de Limburgse geschiedenis. Ja, zo kunt ze het nemen. En we beginnen vandaag? We beginnen met de komst van Julius Caesar en dan gaan we weer tot de tijd van Karel de Grote. Dat is de eerste aflevering. Dat is al een fikse wandeling. Ja, de Pieterpad begint ook met lange etappes. Nou, ja. Kom, we wandelen. Ik weet niet of het typisch Zuid-Limburgs is, maar dus is het hier in de streek nog veel. Zo'n veerkansboerderie, een carréboerderie met een poort, waar een wagen met hui en peert naar binnen kost komen. En een binnenplaats, waar de meshoop dan loeg. Een centraal punt van het boerenbedrijf, inderdaad. En het duidt denken, dat ben ik de eerste die dat zegt, aan wat ik wel ken van een Romeinse villa, zo'n Romeinse boerderie. Is dat de voortzetting van die Romeinse bouwtraditie? Dat is gezag geworden. Inderdaad, veel hebben in Zuid-Limburg is land uitgedeeld aan Romeinse veteranen, nog in de Romeinse tijd. En dan wordt gezegd dat we ook zo'n veerkantige structuur, dat is een voortzetting daarvan. En zo zie je dus nog dat Limburg, Romeinse klassieke, helaas, de werkelijkheid is nuchterder. Dit zijn verschillende boerdelen. En die zijn, merk je het ook, uit verschillende periodes en die zijn in de loop der tijd aaneengeschakeld. Oh, het is niet als veerkant bedacht. Nee, dus uiteindelijk wordt dit de meest logische vorm wat ze zich moesten bedenken voor het woonhuis, de stal, de bijgebouwen. En die vorm is ergens in de 17e eeuw zo gegroeid. Misschien ook omdat het dan makkelijk te verdedigen is tegen plunderende troepen die hier in de streek altijd te pas en te onpas rondwandelen? Ja, er worden inderdaad veel van deze dingen logen redelijk geïsoleerd op hoog gelegen. Het is goed beschutting, misschien zo tegen de wind. En het is beslotener en dat heeft wel zijn nut. Maar helaas, Romeins is het niet. Door is het mee begost, dat is wel het oudste. Dat is het woonhuis. Ja. Leuk dat Reemke door rechtsboven. Ja, dat is aan dat dat nog heel authentiek is. En ook die klok wat daar linksboven nog ging voor aan het als het schaftijd is. Ja, dus, en het wordt nog steeds gebroek? Dit is nog een boerenbedrijf, ja. De velden eromheen worden nog door deze boer beperkt. En niet echt zin, hè? Nou. Nee, weer niks. Maar we wandelen, want dit is de week van Tom naar de streek, dus daar komen we altijd in de streek. Ja, die komt altijd ergens uit. En dit stuk, dat in de streek goed kunt, of in Tongeren, dat heb we aan de Romeinen te danken, want die hebben de weg aangelegd. Deze? Nee, dat asfalt en de auto's hebben ze en de verkeersbusjes hebben ze niet gedaan, maar tot zo'n weg lijnrecht weer een lineaal van de ene plaats van de andere loopt. En dan ook nog eens, als het even gaat door het open veld, gaat het te Heugde. Dat is een typische Romeinse manier van wegen bouwen. En daar worden ze ook aangelakt. Dus dit was ooit Romeinse weg, van Tongeren om de streek. Ja. En dat was eigenlijk onderdeel van een straks van een veel langere weg. Ja, want de voornaamste stad hier in deze streken was Keulen. En van Keulen naar Boulogne-sur-Mer, de Franse noordkust te kunnen komen, komen ze hier langs. En dan hebben ze op iedere 25 tot 30 kilometer een dagmars marcheren. Wordt een pleisterplaats gezet en de streek was zo eng. En nog veel belangrijker, Tongeren was ook zo eng. Een cafeetje, minder dan 24 kilometer. Dan komen we wandelen, kom maar. Van de Romeinse sporen in onze contraien is wie het belangrijkste
en het grootste Tongeren. Tongeren was een stedelijke nederzetting, een Gallo-Romeinse nederzetting wat onder Romeins bewind is gebouwd langs de weg van Kullen naar Noord-Frankrijk. Dat proces is begonnen wie de Romeinen hier zijn aangekomen onder leiding van Julius Caesar. Die heeft in de eerste eeuw voor Christus gans Gallië, zeg maar het huidige Frankrijk en België, veroverd. En daarvan heeft hij verslag gegeven in zijn boek over de Gallische oorlogen. En met dat boek, de eerste geschreven documentatie wat we uit deze contraien kennen, is de eigenlijke geschiedenis van Limburg op gang gekomen. En de geschiedenis begint dus eigenlijk in de stedelijke nederzettingen hier in Tongeren, hoe de muren nog van terug tot in de Romeinse tijd. Caesar beschrijft in zijn boek wie de Gallische stammen hardnekkig tegenstand hebben geboden tegen de Romeinse verovering. Een van die Gallische stamhoofden was Ambiorix, hier in deze streek. Dat die naam rijmt op Asterix is niet toevallig. Dat achtervoegsel Rix wil zeggen dat het om een Gallisch personage gaat van koninklijke status. Uiteindelijk heeft de tegenstand niet geholpen. Ambiorix wordt verslagen, zijn volk, de Eburonen, zijn vermoord en verdreven en hun plaatsje is ingenomen door een ander volk, de Tungri, en door hun is Tongeren vernoemd geworden. Ambiorix is verdwenen in de duisternis van de geschiedenis. We weten ook niet hoe die veldslagen wat hij tegen Caesar heeft geleverd plaats hebben gevonden. Daar is veel over gespeculeerd. Maar zijn naam is dankzij de geschriften van zijn vijand, Caesar, blijven voortleven. En 150 jaar geleden hebben de Belgen uit dankbaarheid en nagedachtenis aan hun nog dit standbeeld opgericht op de markt van Tongeren. Toen Julius Caesar hier aankwam, was het niet zo dat de boel leeg en verlaten was. Er woonden al mensen hier. Ja, er woonden al heel lang geleden mensen in Limburg. De oudste sporen van bewoning in Nederland zijn gevonden in Maastricht. Maar rond duizenden jaren voor Christus eigenlijk werd er al in het zuiden van Limburg, in Rijkelt, werd er aan mijnbouw gedaan, vuursteenmijnbouw. En er woonden toen culturen hier, bijvoorbeeld de bandkeramiekers woonden hier. En wat eigenlijk wel bijzonder was, zij konden eigenlijk al heel erg veel. Ze konden al vuur maken, ze hadden het wiel al, ze domesticeerden dieren. Dus ze hadden honden als huisdieren, maar ze melkten ook bijvoorbeeld koeien. Ze konden touw verwerken, ze maakten kleding. Eigenlijk konden ze al heel veel, alleen ze konden niet schrijven. Wij staan hier voor een replica, een nabouwing van een oude Romeinse brug over de Tungelrooyse Beek bij Weert. Ja. Zo moet het er een beetje uit hebben gezien, want ja, bruggen en wegen, dat is waar we de Romeinen over in gedachten hebben. Hè? Ja, die Romeinen die hebben best wel veel nagelaten. In het huidige Limburg is dat nog steeds zichtbaar. En dan moet je bijvoorbeeld denken aan de locatie van oude Romeinse wegen die we nog steeds gebruiken tot op vandaag de dag. Maar ook de locatie van verschillende Limburgse steden zoals Maastricht, Heerlen en Venlo. Het schrift hebben de Romeinen natuurlijk meegebracht naar deze regio. Maar ook objecten die gebruikt zijn die we nog steeds gebruiken. Zoals bakstenen, riolering, vensterglas. Dat soort zaken hebben de Romeinen allemaal meegenomen naar Limburg. Dus Limburg is veel Romeinser dan je op het eerste gezicht zou denken. Ja, eigenlijk wel. Het voornaamste erfgoed wat de Romeinen hier achter hebben gelaten, dat was de christelijke godsdienst.
In de eerste eeuw worden de christenen vervolgd. Maar na keizer Constantijn, rond 300, wordt het christendom eerst getolereerd. En daarna wordt het de staatsgodsdienst. Staatsgodsdienst, dat wil zeggen dat de priesters en de bisschoppen van het christendom een ambtelijke status kregen in het Romeinse Rijk. De bisschoppen kregen de titel van pontifex, dat was een oude Romeinse priestertitel. Al in de eeuw na Constantijn, dus de 4e eeuw, zien we dat christelijke bisschoppen actief zijn in steden wie Keulen en Trier. Er zijn ook namen bekend van bijvoorbeeld de bisschop Maternus en die zou ook deze kanten hier in Tongeren uitgekomen zijn. Het schijnt dat onder de gotische basiliek van Tongeren een oude crypte is, wat nog een vroeg christelijke, laat-Romeinse cultusplaats geweest zou kunnen zijn. Vanuit Keulen en Tongeren is het christendom ook in de laatste eeuwen van het Romeinse Rijk naar Maastricht overgeslagen. Verstond hier op een plek in Maastricht waar nog resten van Romeins metselwerk te zien zijn. Dit is denkelijk een oude graanopslag en dit is nog een Romeinse muur en we bevinden ons hier onder de fundamenten van de Onze Lieve Vrouwenkerk in Maastricht. Lydia, wat heeft nu deze katholieke kerk te maken met een Romeinse muur? Nou, dat is wel heel bijzonder, want in de 4e eeuw kwam Servaas, zoals we weten, naar Maastricht. Daar heeft de bisschopszetel naar Maastricht verplaatst. En dan is het logisch dat de bisschopskerk, totdat de Onze Lieve Vrouwenkerk is. Dus dit was eigenlijk de eerste bisschopskerk in het christelijk Maastricht? In positie wel. Ja. Daar stond hij op de Romeinse resten en bij Romeins muurwerk. En hij bovenop is de Onze Lieve Vrouw gebouwd. Ja. 11e eeuw. Ja. En wie lang is de bisschopskerk gebleven? De bisschopskerk is gebleven van Servaas tot aan de Franse tijd eigenlijk. Hè? Dus de tweeherigheid in de stad, dat ging ook over de bisdommen. Ja. En Onze Lieve Vrouw viel onder het bisdom van Luik. Dus uiteindelijk is die bisschop wel weggetrokken uit Maastricht. Hij is aangekomen vanuit Tongeren en naar de hand, ik geloof met Hubertus, zijn ze wel vertrokken. Ja. Ergens rond 800 of zo. Ja. Maar het is altijd leuks gebleven. Dus die bisschoppen hebben altijd het voor het zeggen gehad. Ja, en de parochianen die zaten dan waren of parochiaan bij de Servaaskerk of bij de Onze Lieve Vrouwenkerk. En wat wel mooi is tot de beslissing bij welke kerk tot ze huurden, tot dat afhing van de moeder. Van de moeder? Van de man. Ja. En de vrouwelijke lijn? Dat is de enige bewijsbare directe lijn die van weten als ze geboren is. Hè? Daar kan nooit misverstand over bestaan. Dus dit is leuks gebied, bisschoppelijk gebied gebleven tot de Franse Revolutie. Ja. In Maastricht waren al vanaf de late Romeinse tijd christenen aanwezig. Dat zie je ook aan de tweede kerk, de tweede belangrijke kerk die op het Friedhof ontstond. Oorspronkelijk was dit een plek waar het gebeinte wordt vereerd van de eerste bisschop van Maastricht, Servatius, in de buurt van de plaats waar hij begraven zou zijn geweest. Geleerden verschillen van mening over de vraag of hij überhaupt wel bestaan heeft. De Servatius, het antwoord is volgens de meesten nee, maar dat er al heel vroeg een eredienst aan hem op gang kwam en dat die eredienst ook ontstond op de plek van een laat Romeins graafveld, dat staat wel vast. De kerk van Sint-Servaas wordt dus een belangrijk instituut, ook al ging het Romeinse Rijk ten onder. Het christendom als Romeinse staatsgodsdienst overleefde de crisis. En de kerk als instituut met zijn pontifex en bisschoppen. Later Romeinse bisschoppen als Maternus en Servatius goven het stekske door aan Frankisch-Merovingische opvolgers uit de 7e en 8e eeuw zoals Monulfus en Gondulfus, Amandus, Theodardus, Lambertus en Hubertus.
Na 400 zo gaat, begoest de macht van de Romeinen immer meer na te laten. De weg van Keulen naar Noord-Frankrijk, dus van Maastricht over Tongeren naar het westen, dat was eerst een verbindingsweg geweest en dat wordt nu een verdedigingslinie. En die verdedigingslinie zou naar de hand de taalgrens gaan weren tussen het Frans en het Diets in deze contrées. Dat Diets dat wordt metgebracht door de invallende Franken, wat onder de Merovingische leiders een goed rijk hebben gevestigd hier in de loop van de 5e eeuw, wat van Keulen tot wiet achter Parijs heeft gereikt. In het westen hebben die Franken de vulgair-Latiense taal van de streken van Gallië overgenomen, in wat nu Frankrijk wordt geheten. Maar bij ons hebben ze hun Germaanse stamtaal bijgehouden en dat is hoe zich naderhand het Limburgs en het Nederlands heeft ontwikkeld. De Merovingische koningen van de Franken waren al in een vroeg stadium christelijk geworden. Noemen niet alleen de belangrijkste verkeerswegen van het Romeinse Rijk en sommige grote villa's en steden, maar ook de kerkelijke structuur met bisschoppen en het gebruik van de Latijnse taal. Onder de heerschappij van de Frankische Merovinger koningen bleven Maastricht en Orke stedelijke centra waar ze de echo's van dat verdwenen Romeinse Rijk nog kon huren. De plaatsnaam Maastricht, heel zelfs, zijn een Latijnse oorsprong. Germaanse plaatsnamen wie Utrecht, Haastrecht, Zwijndrecht, die hebben allemaal de klemtoon vooraan. Maar bij het oude Mosa-traject toen bleef de klemtoon op zijn Romaans achteraan liggen. Dus niet Maastricht, wie de Pruisen en de Engelsen zeggen, maar Maastricht, zo wie de Fransen zeggen en de Italiëners en de oude Romeinen en de oude Franken en de huidige Limburgers. Maastricht. De Merovingerkoningen begoesten immer meer taken uit hand te geven aan hun regeringsleiders, de zogenaamde hofmeijers. En die begoesten op van hun kant uit immer meer bevoegdheden van die koningen af te snoepen. Een belangrijk geslacht van die hofmeijers was van deze streek uit de kanten van tussen Maastricht en Luc afkomstig. Een van hen, Pepijn de Korte, heeft het tot koning der Franken geschopt, want hij had voor de paus de stad Ravenna veroverd op de Longobarden. En die paus wilde aan het West-Romeinse Rijk, wat eigenlijk al een paar honderd jaar in duigen lag, een nieuwe deurstart geven. En de zoon van Pepijn de Korte heeft het nog weer geschopt als zijn pap. Zijn pap is koning der Franken geworden, maar hij zelf is door de paus rond het jaar 800 tot keizer benoemd, Karel de Grote. Karel de Grote heeft zijn naam niet van niks gekregen. Door een zeer krachtige bestuurder, wat aan vuil- en gebiedsuitbreiding heeft gedaan en heel veel zaken van het openbaar leven in zijn rijk heeft geregeld. En veel invloed heeft gehad op de eeuwen wat na hem zijn gekomen. Wie groeit dat hij was op zijn status als keizer, dat kunnen we zien aan de kerk wat hij heeft laten bouwen in Orke, de Dom van Orke. De Dom van Orke is lange tijd het hoogste gebouw geweest ten noorden van de Alpen. En het achthoekige grondplan van de kapel van de Dom van Orke is eigenlijk een kopie van de kerk van Ravenna, de San Vitale, wat veroverd wordt geworden voor de paus door zijn pap Pepijn. Dus hij heeft eigenlijk een kopie gemaakt van de San Vitale ten noorden van de Alpen. Maar het gaat nog weer. De San Vitale was op zijn beurt een Byzantijnse kerk en de achthoekige vorm daarvan wordt afgeleid van de Sint-Sergiuskapel in Constantinopel. Dus eigenlijk kan ze zeggen tot Karel de Grote een Byzantijnse kerk heeft gebouwd in Aken. En daarmee heeft hij laten zien dat hij de collega was van de andere keizer in Constantinopel in Byzantium.
Maastricht is stad van Sint-Servaas. Dat is het wat eigenlijk in etappes uit de startblokken is gekomen. Karel de Grote heeft daar een hele belangrijke rol in gespeeld. Dat was een echte renaissance wat in zijn rijk gebeurde. Hij heeft het onderwijs georganiseerd, heel veel zaken van openbaar belang. En hij en zijn opvolgers hebben er ook voor gezorgd dat dit een rijksabdij is geworden. En eigenlijk het patronaatgenoot van de Duitse keizers. Nu is daarna de kerk herbouwd, die ziet nu ganz anders uit als wie in 800. Veldekes legende is ook allemaal legendevorming. Wat is nu eigenlijk legende en wat is authentiek? Is het allemaal alleen maar uit de duim gezogen in de middeleeuwen? Zijn het allemaal sprookjes of zijn er ook dingen waarvan je echt kunt zien, dit is authentiek heel oud? Ja, de beroemde Servaas-sleutel natuurlijk. Uit rond 800, gemaakt in een werkplaats in Aken. En vermoedelijk door Karel de Grote aan onze toenmalige Rijksabdij geschonken. Ja. En het is heel bijzonder dat dit object, overigens van massief gegoten zilver, zich nog steeds op de oorspronkelijke plek bevindt. Ja, dat is, want de meeste dingen veranderen van eigenaar, verhuizen naar musea enzovoort. Maar dit ligt nog altijd op de plek waar het in het jaar 800 aan geschonken is. Ja. Dat is waarschijnlijk het oudste voorwerp. In Nederland, waar dat voor geldt. Waar dat echt zo is. Ja. Schatten in de kerk, de kerkgebouwen zelf en de Romeinse weg die we hier zoeken, dat is een beetje de rode draad, de continuïteit door de geschiedenis? Ja, dat is wat de Romeinen hier achter hebben gelaten. En dat is ook het wat hier vroeger post heeft gevat, is in de rest van Nederland. Daarom is Limburg wel uniek binnen het Nederlandse bestek. Ja, maar dat is ook niet typisch Limburgs. Ik bedoel, ze hebben het op andere plaatsen ook. De Romeinen zijn op veel plaatsen geweest in Europa en hebben dat overal achtergelaten. Limburg hoort daarbij. En dat geldt voor meer elementen? Ja, dat moet zeggen, veel van de oude voorhistorische uitvindingen, bijvoorbeeld het pottenbakken, wat die bandkeramieker zal degen, dat is ook hier gebleven. Denk maar aan de Sphinx en de ceramiek. Maar dat is niet alleen maar Limburgs. Nee, dus de dingen die os maken, dat zijn dingen die je op meer plaatsen zien, maar die toevallige samenvalling daarvan, dat is waar. Wat wel eigenlijk beeldbepalend is, dat mag ze wel zeggen, is ook zo'n voorhistorische uitvinding, dat is het beerbrouwen. Daar zijn ze heel vroeg mee begonnen. En het met piel- en boogschieten, ook een technologische vernieuwing uit de steentijd. En hier in Limburg is die combinatie van beer en schieten is toch wel bij de Schutterscultuur belangrijk gebleven. Proost. Dit waren de eerste eeuwen. De aanloop. Die 2,5 meter op onze tijdlijn. Ieder van die eeuwen heeft zijn sporen achtergelaten. Een erfgoed, herinneringen, sprookjes en verzinsels. In de volgende afleveringen lopen we weer door de geschiedenissen. Naar de tijd van Karel de Grote dringen we in de middeleeuwen door. De geschiedenis van Limburg wordt vervolgd.